Hi, hier ben ik weer, Natural Beauty CJ. Welkom bij de Week of Favorites. En dit is part 2. In mijn vorige video heb ik het gehad over mijn favorite shampoos en co-washes. En in deze video zal ik het hebben over mijn deep conditioners. Maar even tuin, als je nog niet gesubscribed bent op mijn YouTube channel, ga even naartoe, Natural Beauty CJ. Klik op subscribe, dan op die notification bell. Dan word je geïnformeerd over al mijn video's. En die zijn er echt een paar. Mijn deep conditioners heb ik opgedeeld in deep conditioners die moisturizing zijn. Die dus echt zorgen voor een moisture boost. En deep conditioners die zorgen voor een proteïne boost. Dus deep conditioners die dus proteïne in hebben. En waarom heb ik die twee? Soms kan het zijn dat je haar echt gewoon alleen moisture nodig heeft. Je haar is stevig, maar het ontbreekt aan moisture. Heb ik dus de moisturizing deep conditioners waar er helemaal geen proteïne in zit. En soms heb je dan van, je haar heeft te veel. Het is te, hoe moet ik het zeggen? Is te mushy mushy. Het heeft echt een stevigheid, echt een strength nodig. Dan gebruik ik dan een proteïne gebaseerde deep conditioners. Als ik het heb over mijn moisturizing deep conditioners, zijn mijn favorieten. Ik weet, er is echt een hype nu met deze dingen, die Braziliaanse producten. Iedereen zoekt naar ze. Iedereen gaat volgens mij naar BLM Imports om te zoeken naar het juiste haarproduct voor hun haar. Ja, ik ben ook een liefhebber. Ik hou ook van bepaalde van die Braziliaanse producten. En een van mijn favoriete lijnen is Salon Line. Ik hou echt ervan. Het werkt echt goed voor me. En in Salon Line heb ik dus deep conditioners gevonden. In deze deep conditioners heb ik dus gevonden dat ze geen siliconen hebben. Ze hebben geen proteïne in. Ze hebben zo'n geweldige slip. En wat ik bedoel met slip, wanneer je het in je haar zet, mijn haar zuigt de product op. En wanneer ik mijn haar probeer te ontklitten, te detangelen, oh my gosh, het gaat zo makkelijk. Omdat het zo'n goede slip heeft dat je haar, je vingers glijden gewoon door je haardraden. Ik gebruik niet direct of niet altijd gebruik een borstel. Ik gebruik mijn vingers om mijn haardraden vanuit de puntjes uit, step by step gewoon uit elkaar te halen. En mijn favoriete deep conditioners, of zij gebruiken een mascara, zijn deze twee van Salon Line. Ik weet niet als je het ziet. Deze is echt voor mensen met type 4 haar. En deze is voor mensen met type 2, 3, 4 haar. Ik vind eigenlijk, als het werkt voor je haar, gebruik het. Maar deze werken echt goed voor me. Ze ruiken lekker. Dit was mijn favorietste. Maar ik dacht van, laat me iets anders proberen. En toen kwam ik deze tegen. En ik was like, shabam, ze werken voor me. Ze werken echt voor me. Mijn haar, oh my god, kijk deze video. Dit is hoe ik mijn haar gewoon zit uit te klitten, te ontklitten. Kijk hoe makkelijk het gaat. En die krullen, oh my gosh. Deze twee zijn echt mijn favorietste. Maar mensen gaan zeggen van, je gebruikt geen siliconen, dus waarin? Dit. Aussie Moist. Voor ik Salon Line gebruikte, was Aussie Moist mijn favorietste. Maar men gaat zeggen, het heeft siliconen erin. En het heeft siliconen erin. Maar meestal als je in de ingrediënten kijkt, de top 5 ingrediënten zijn de basis, zijn de hoofdingrediënten van het product. En silicoon komt niet in de top 5 voor. Dus ja, maar goed, het werkt voor me. Ik gebruik dit eigenlijk als mijn pre-poo. Maar als ik soms niet echt een uur lang wil zitten met een deep conditioner of 30 of 45 uur lang, gebruik ik deze van Aussie Moist. En je kan het staat dat het een 3-minute miracle worker is. En eerlijk gezegd, het werkt echt goed. Het heeft heel veel slip. Het maakt je haar lekker zacht. Het ruikt lekker. Ik heb deze wel gekocht in Amerika. Bij Best Mart. Ik heb deze wel gekocht in Amerika. Bij Walmart. Maar ik zag dat Dio of Dase ook verkoopt. Dus je moet echt geluk hebben dat ze hebben. Ze hebben ook deze kleine verpakking. Het is echt een 2-in-1. Deze zag ik ook bij Da. Je moet echt geluk hebben. En het was in de prijsklasse van 50 SRD of zo. Maar let wel, corona happened. Dus ik weet niet wat de prijzen nu zijn. Maar het is in die prijsklasse. Naast mijn moisturizing deep conditioners heb ik dus ook deep conditioners met proteïne erin. Stel ik heb mijn haar in een week
heb ik hem constant gerestyled. Ik was constant in mijn haar. Constant uitgekamd. Verschillende haarstijlen. Je haar gaat zich verzwakt aanvoelen. Omdat je constant bezig en mee was. Je haar gaat gewoon moe zijn. Los van dat het ook droog gaat aanvoelen, gaat het ook moe zijn. En daarvoor kan dus een deep conditioner met proteïne ook nog goed werken. Omdat het je haar dus die extra stevigheid geeft voor de volgende week. Mensen die bijvoorbeeld hun haar hebben gekleurd, een deep conditioner met proteïne erin is sowieso goed. Omdat door die behandeling om je haar te kleuren, je haarschubben dus echt openstaan. En je haar kan dus ook makkelijk gaan breken. Dus jij moet dan extra een deep conditioner met proteïne om je haar stevig te houden. Die mensen die dus gekleurd hebben. Maar zoals ik zei, als ik te veel met mijn haar ben gaan kletsen en ik heb bijvoorbeeld 3 weken lang heb ik alleen een moisturizing deep conditioner gebruikt. Dan gebruik ik op week 4 dan een deep conditioner met proteïne erin. En ja, hoe weet je wat de proteïne zijn? Dingen zoals hydrolyzed of amino acids. Deze dingen geven aan dat ze proteïne zijn. Zo kan je weten dat dit de proteïne zijn in je deep conditioner. Ik hou van Shea Moisture en die maskers van Shea Moisture. En eentje op met proteïne erin is deze. Anti-breakage strengthening mask. En deze ook. Je weet, ik heb een shampoo van dezezelfde lijn. Is de Manuka Honey en Mafura Oil. Intensive Hydration Hair Mask. En als er staat Intensive Hydration, is het gewoon een moisturizing deep conditioner? Nee. Er staat, het heeft moisturizing ingrediënten, maar daarna zit het ook proteïne erin. En één van ze is de Hydrolyzed Rice Protein. Het is niet een te zware boy, dus die heeft niet echt een te zware hoeveelheid aan proteïne. Maar het heeft het wel. Dus als je zegt, je wilt gewoon een moisturizing deep conditioner, zou ik deze niet aanraden. Het geeft je een moisture boost, maar ook echt proteïne. Dus als je een hele maand lang alleen deze producten heb gebruikt. Deze hebben allemaal proteïne erin. Je gaat merken dat je haar een beetje dofjes is. Je haar heeft... Het lijkt alsof het... En dan is het echt gewoon zacht dat je haar nu echt gewoon alleen moisture nodig heeft. En dan gebruik je dan je moisturizing shampoos. Daarom is het altijd nodig om balans te hebben. Alles in het leven heb je balans nodig. Dus ook je haar. Je balanceert je moisturizing met je proteïne. Zodat de juiste moisture balance in je haar is. Ik hoop dat dit alles duidelijk was. Als je vragen hebt, voel je vrij om in de comments te reageren. Als je deze video leuk hebt gevonden of leerlijk hebt gevonden, geef me een like. Voel je vrij. Als je nog niet gesubscribed bent, ga naar YouTube, Natural Beauty CJ. Klik op subscribe, dan op de notification bell. En dan word je dus geïnformeerd van mijn volgende video. Want in mijn volgende video zal ik het hebben over mijn favoriete leave-in conditioners. Dus stay tuned. Ik ben Natural Beauty CJ en ik zie je volgende keer. Bye! Blessings all for my life.